Gangstalken, en dat vooral op het bewustzijnsniveau. Verwaarlozing, iemand gek maken, iemand ziek willen hebben, maar dan doen alsof iemand gek en of iemand ziek is. Ik heb alle namen opbenoemd, hè. Van familie, naar de vrienden waar ik nog mee omging, naar de groenteboer, de mensen daaromheen. Ik heb e-mails naar buiten gebracht die ook zogenaamd wil bij mij, maar ook echt duidelijk bij hun zooitje hoorde. En tot de beren die hier aan de deur kwamen om even te laten zien dat ze er echt allemaal bij hoorden. Buren in dit rijtje hier, hoor. Dat hele internet en al die spelletjes die helemaal niks met de demonstratie en alles te maken hebben of aan het demonstreren zijn. Sommigen begeven zich af en toe eventjes ertussen, hè, vooral wanneer het veilig is. Zoals op het Malieveld, de gek, dat gewoon safety was. Waar al die acteurs liepen ook en elkaar aan het beschermen waren. Iedereen in de waan lieten. Maar zo is alles en iedereen elkaar in de waan aan het houden. Al die mensen op USB-sticky, wanneer ik buiten in de huismolen liep. Hun die dan zogenaamd op mijn pad om ook weer met bewustzijn, ook weer brainfuck bij me naar binnen te geven. En reverse psychology. Zeker dat overal maar in zat. Onthoud gewoon. En met al die wetten die overtreden zijn, hebben hun gedaan. Meer dan 20 wetten zijn er overtreden die strafbaar zijn wat er op mij uitgeoefend is. Onthoud dat voor wat er aan gaat komen. Onthoud dat voor wat er aan gaat komen. Al die namen die ik al opgenoemd heb. Ik zou over je schouder kijken. En eigenlijk hoef je niet over je schouder te komen, want ik kom recht voor je gezicht. Het moment dat ik, ja, we zijn er bijna, alle bewijzen heb, alle gedragingen van mensen aan kaart heb gebracht. En nu zijn mensen ook nog een beetje aan het rondrennen als kip zonder kop. Ze zijn op hun tenen blaren aan het lopen. Hun emoties lijkt wel alsof ze als een of andere zombie door het leven gaan. Mensen hebben een heleboel mogen liegen, even voelen alsof ze een macht hadden. Zodra we klaar zijn, ga ik laten zien wat kracht is. Hey, jullie gaan naar depressie. Jullie hebben nu al die man met die hamer. Die is al bij jullie. We moeten het nog even ietsjes verder brengen. We gaan het ook nog eventjes ietsjes verder brengen. Het moet duidelijk zijn voor iedereen. Net als de politie mij niet helpen. Terwijl als je hoort wat er gezegd wordt. En dan brainfuck mensen die zelf een begeleider, zelf in een instelling wonen, dat graag bij mij willen neerleggen en dan gaan doen alsof, wow, alsof het verwarrend is wat ik allemaal tegen de politie zeg. Terwijl ik ben gewoon naar de politie aan het vertellen en heb gewoon verteld wat er allemaal met mij aan het gebeuren is. Is dat dan verwarrend? Kan je nagaan hoe erg, hè? Niet alleen mijn rugpijnen, niet alleen mijn chronische, gegeneraliseerde pijnen, niet alleen het niet helpen met naar een wajong toe, niet helpen met de bromtoon, niet helpen met dan dat hier in huis en die tocht en weet ik veel wat al. Niks helpen. Niet helpen met dat ik gecyberpest word, niet helpen met dat er plagiaat bezig is, tot politie die uiteindelijk ook gewoon mijn burgermensenrechten niet aan het beschermen is. Alles moet duidelijk zijn. Alles moet duidelijk zijn voor wat er aankomt. En zodra het allemaal duidelijk is, dan kom ik straffen. Dan kom ik straffen. Maar zoals ik al zei, je hoeft niet over je schouder te kijken. Je gaat me aan zien komen. Je gaat me voor je neus zien komen. Ik zal niet met een sneak attack achter in je rug komen. Ik kom recht voor je bek.